Het smoekstage, dat is daarachter. En hier, daar, achter de kas. En hier komt het hoofdpodium. Mag ik hier een hoofdpodium nemen? Sjoerd, wat is nou de naam van dit hoofdpodium? Kom er niet eens op. Ben je een smoekstage? Ja. Oh, ride, wat weet ik weer? Ride en ritme. Ride en ritme. We doen een beetje hetzelfde als vorig jaar, maar elke keer doen we het weer een beetje groter. Een nieuwe plek komt er weer bij waar de DJ's in komen te staan. Maar een silent disco, weer een gekke aparte locatie, ergens verderop. Een groot tweede podium erbij, dus de muziek die gaat constant terug. Nederland-Zweden speelt. Dat is natuurlijk het WK, ja, dat wordt hier ook uitzonden. Dus daar kun je gewoon komen. Het terrein is vanuit Jelven, zoals niet hebt. Je kunt een hapje eten. Dan wordt het voetbal uitzonden en vervolgens feest. Wat een drukte hier al. Ja, smal drukje, kom maar. Ja. Hey, doe maar. De beste nou onderbouw. Ja, is er nou al op. Ja. Die is er nou al op. Ja. We hebben wel een beetje oren plakken. Maar het is iets groter. Hopelijk komen er iets meer mensen. En dan heeft iedereen wat meer ruimte om te staan en te douchen. Dit terrein, daar gaat het eten, hoe gaat het bij wij? Er komt een apart plekje om te eten. Door dit terrein wat ruimtelijker wordt. En alle bjem en alles is meer gaan groeien de oude jaren. En waar ik minder onder aanklaring te doen, want dat is in de oude jaren groeit. Nou, als je vorig jaar hebben wij ongeveer 1100 à 1200 bezoekers gehad en het zou echt gewoon geweldig zijn dat er nog een paar 100 bij komen. Maar 1200 dan ben wij hartstikke blij, maar meer is altijd goed natuurlijk. Nou, het moet wel gezellig blijven Ja. en iedereen moet elkaar ook een beetje kennen. Ja. Iedereen is wel welkom. Ik vooral wat jong en oud. En het is ook een net alleen in de muziek, maar het moet zien van elkaar, dat is ik belangrijk. Meerskip, hè? Meerskip? Ja. Ja. Dat we een mooie poster maken. Mark Fogo. Dus een sky, rock. Ska? Ja. Ik heb ze zelf nog nooit gezien, maar vroeger hebben ze hier ik al een keer optreden. Echt de oude band. Dus ik ben heel benieuwd naar wat die hier gaan laten zien. Iemand en de Vormbrekers, Del Piero's, dus die spelen het als eerste. En dat is een band uit Weidum, maar Pier en Pier. Dus dat is wel weer benieuwd uniek wat die gaan brengen. Melissa Pander, leuke Friese muziek. Asbest voor het laatst. Ik ben benieuwd wat voor rock ze deel zetten. Power. De Stokers, dus dat ben een band met al je muzikanten, trompetten en altijd leuke feest. 69 komt back voor de nummers zodat iedereen ze kent. Dirk, dat is een DJ, maar echt beetje heavy. Ja, een beetje techno, Ja. maar wel happy techno. Je hebt het Wolf-federatie, Ja. dat is mijn huid en de Empire Senior. En die draaien plaatsjes. En dat hebben ze 2 die ik dien. En dat weer zo'n groot succes. En ze willen graag weer spelen. In de silent disco. Ja, en Annie en Toon. Annie en Toon, dat ben ik wat DJ's. Ik techno, maar wel disco, techno. Ik in silent disco. Nog een keer, hè? Ja, Best wel is het Mukpopfest. dat is toevallig hier. Ja. Wist je dat dan? Ja. Oké.